meneer Van Mani? Heerlijk, wij hebben heerlijk gelopen. Heerlijk, het droog. Fantastisch allemaal gedaan. Kunnen we het zien? Hij doet het. Nou, wat is dat voor voertuig? Dit is een Willys Jeep van 1942. En is die van jou? Die is mijn eigen, ja. Ja. Die is ouder dan ik ben. Het is wel gezellig zo. Vind je het nog speciaal of is het gewoon feest? Nou ja, kijk, ik heb de enige relatie die ik enigszins mee heb is natuurlijk met Beppe. Maar het idee is natuurlijk wel belangrijk. En ik ben blij dat het nog zo doorgaat, dat we daar even bij stilstaan met z'n allen. Dit luidt heerlijk, of net? Echt heerlijk, zeker weten. Voor jou is het een topbevrijdingsdag. Ja, lekker. Lekker weer en gezellig, ja. Is het drukker of rustiger dan zoals? Ik vind het wel drukker dan anders, ja. If I can't have you hit me all the time.